foto's van Clearchannel die buskotjes direct doorsturen. Lukt dat? Het jonge Limburgse bedrijf Socalim uit Houthalen is begonnen aan de plaatsing van nieuwe fietsenstallingen in Antwerpen. De stallingen kaderen in de tweede fase van het Velo-project van de stad om via jaarabonnementen 1800 fietsen te verhuren. In de eerste fase waren alle abonnementen uitverkocht. Nu in de tweede fase komen er dan fietsenstallingen bij en dan kunnen ze opnieuw weer abonnementen gaan verkopen in de stad. 2 jaar geleden hebben we via diezelfde opdrachtgever Clearchannel al een 30-tal fietsenstallingen in het centrum van Antwerpen gedaan. Nu, we hebben de tweede fase aangewend en we gaan daar nu ook in Antwerpen 40 stallingen doen. Wat doen we eigenlijk? We plaatsen een kabel voor de digitalisering van de fietsenstallingen of de fietsenrekken op zich. Gisteren zijn we gestart en dat zal een maand en een half duren. En dan kan elke Antwerpenaar fietsen op betaald fietsen eigenlijk. En het project daar noemt Velo in Antwerpen. Het is eigenlijk nu een proefproject in Antwerpen en dat zal sowieso zich vergroten naar andere steden, daar ben ik overtuigd van. Ja. Nathalie, vraag je, is alles op start klaar wat Clearchannel betreft voor de fietsenstallingen te laten starten? Ik heb vandaag de bestelbonnen binnen gehad, dus... Oké, super. Het is niet de eerste opdracht voor Clearchannel. Deze specialist in outdoor advertising liet Socalim ook al een grote bestelling schuilhuisjes voor de lijn plaatsen. We hebben eigenlijk voor Clearchannel in 2011 hebben we de eerste fase en de tweede fase in 700-tal bushokjes gezet. En in de derde fase in 2012 hebben we eigenlijk afgerond. Dus we hebben voor Clearchannel een 800-900 bushokjes, schuilhuisjes in totaal gezet. Socalim stelt 130 mensen te werk. Om zijn klanten nog beter van dienst te zijn, heeft Nules einde maart nog een nieuwe activiteit opgezet. Riolim is eigenlijk een dochtervennootschap die we hebben opgezet. Waarom? Riolim doet hoofdzakelijk de ontstoppingen. Nu, als er een ontstopping plaatsvindt bij iemand zijn thuis, dan zit meestal de klant die gebeld heeft voor een ontstopping met het probleem dat de buizen moeten vervangen worden. Nu, in veel gemeentes wordt ook het gescheiden rioleringsstelsel verplicht. Daar, wanneer dat gescheiden rioleringsstelsel er nog niet ligt, doen wij dit ook. Nu, Riolim stelt de ontstopping plaats, of vast, en Socalim gaat dus het vernieuwen of het gescheiden rioleringsstelsel zetten. Perfect, heel goed, super. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.